De duurste voetbalwedstrijd in de geschiedenis. Een team voetballers uit de Quote 500 onder leiding van niemand minder dan Louis van Gaal. Ze speelden tegen een team van oud-Oranje internationals. En dat alles om geld op te halen voor kinderen met een spierziekte. Dit is dus een perfect voorbeeld van matchfixing. Team Quote mag penalties kopen. Ik weet niet hoeveel ze ervoor moeten lappen, maar dat ga ik zo wel even vragen. Om geld op te halen voor de stichting Spieren voor Spieren speelt een team voetballers uit de Quote 500 tegen een team van oud-internationals. En het gaat er creatief aan toe. Wat voor aankopen kan Team Quote allemaal doen? Nou, je kan een speler uit het andere team aanschaffen, tijdelijk. Dat kost 5000 euro, maar ze doen het nog niet. Met Van Gaal als coach. Ik wil altijd winnen. Sta je al 1-0 voor als amateurvoetballer? Was hier ook weer meteen voor te porren? Ik zag er wel wat in. Ik denk, daar ligt wel een hoop geld. We hebben nog een paar sessies gehad hoe we dat moesten inkleden. Want ja, het is natuurlijk logisch dat je die quote-mensen achter de bureaus, dat je ze niet tegen de ex-internationals kan laten voetballen. Nou, dat heeft ons wel baat gebracht. Ook de mannen die al jaren in de arena staan zijn direct te porren voor deze match voor het goede doel. Je wilt natuurlijk dat die kinderen, net zoals mijn gezonde kinderen, gewoon met andere kindjes kunnen spelen, springen, fietsen. En dat is al zo lastig voor deze kinderen. Dus daar proberen we ons voor in te zetten. Maar als je ziet hoe gefortuneerde mannen weer kind worden. Gooi een bal in een stadion en men leeft helemaal op. Sta je buiten nu vandaag wel eens op het veld nog te spelen? Ja, ik speel nog een wedstrijdje of 40 per jaar. Train twee keer in de week op het veld. Doe mijn oefeningen elke dag. En dan staat mijn vrouw te lachen. En dan zeg ik, ja, jij doet het niet. De miljonairs winnen de wedstrijd. Maar wat nou de eindstand is? Hoe is het nou geworden? 6-2. Voor mij 6-3 of zo. We hebben 7-3 gewonnen. Louise 6-2. Nee, 7-3. Dus hij let niet meer op. Hij wordt ook wat ouder. Het potje creatief voetbal levert al met al veel geld op voor de stichting Spieren voor Spieren. Kijk eens wat wij hebben opgehaald. Gefeliciteerd. Dankjewel. Doet er wat goeds mee. Zeker weten en heel erg blij mee. Ja, dat is inderdaad een prachtig bedrag wat daar is opgehaald. Was 518.000 euro. Ja, was meer dan verwacht. Meer dan verwacht, ja. Ja. Want we zagen even wat spelers voorbij schuifhouden uit de Oranje Internationals. Wie waren er nog meer en tegen wie namen ze op? Ja, nou, ze speelden dus tegen een team van miljardairs eigenlijk. Niet miljardairs, miljonairs. Maar het is wel bij elkaar genomen, was het de duurste voetbalselectie ooit. De rijkste in ieder geval. 2,5 miljard euro zijn ze waard samen, al die mannen. Maar gasten als Frans van Seumeren, dus de eigenaar van FC Utrecht bijvoorbeeld. Ben Mannenmakers van Mannenmakers Keukens. En nu ook de naamgever van de keukenkampioen divisie. Maar ook jonge gasten van INE Events. Die jongen die strafschop miste, ja. Zeg maar. Fijn dat je dat hebt gevraagd. Even specifiek noemen. SM Jansen was trouwens wel echt de sterspeler. Van Gaal zei, Ajax zou nog zo'n linksbuiten kunnen gebruiken. Dus, maar die gasten die vonden het gewoon heel tof om een keer tegen oud-internationals op het veld te staan. Maar ook om op hun plek gezet te worden door Louis van Gaal. Dat was eigenlijk de smaakmaker. Dat hoorde er ook bij. Ja, dat hoorde erbij. En het zijn natuurlijk gasten die nooit echt iemand boven zich dulden of hoeven te dulden. Dus het was best wel tof voor hun om in een kleedkamer te zitten met Louis van Gaal, die hun even vertelde wat de tactiek was en wat ze moesten doen. En Ben Mandenmakers en Frans van Seumeren, die waren ook in die kleedkamer. Dus toen ze uit de kleedkamer waren, toen hadden ze al 235.000 euro opgehaald. Dat hadden ze eventjes, dat moest al. Ja, even de en toen moesten ze nog beginnen. Ja, en dus lappen voor de penalties. Lappen voor penalties, dat kostte 10.000 euro om een penalty te kopen. Hebben ze dat ruimschoots gedaan? Ze hebben 6 penalties gekocht. Daar ging er maar 2 van in. Oh, de meeste werden overgeschoten. Ze hebben Sander Westerveld gekocht. Nee, ze hebben Ronald de Boer gekocht voor 5000 euro. En die nam op een gegeven moment ook een penalty. Dat hebben ze gecombineerd. Dus het was gewoon een mooie avond. En een mooie ervaring. In plaats van auto's kopen is het natuurlijk ook mooi om ervaringen te kopen. Nou ja, en natuurlijk, dat is veel waard. Waar het geld naartoe gaat. Want het is voor spieren voor spieren. Maar wat kunnen ze met dat geld doen daar? Nou, er zijn heel veel spierziektes. Maar SMA is daar één van. Een hele heftige is dat. En daar is een medicijn voor. Maar dat kunnen alleen kinderen tot 9,5 jaar vergoed krijgen door de zorgverzekeraar. Omdat er onderzoek nodig is om te bewijzen dat ze na 9,5 jaar ook profijt kunnen hebben van dat medicijn. En dat onderzoek kan hiermee worden bekostigd. Want dat zou rond de 2,5 ton zijn. En de rest gaat natuurlijk ook naar onderzoek. Oké, super mooi.